Politieke partijen willen opheldering van wethouder Paula Schot van de gemeente Schouwen-Duiveland. Er zijn veel vragen over overtredingen bij de verbouwing van haar pand in Zierikzee. En verder in deze Zeeland nu. Bouw van Zeelandtoren komt dichterbij. En koop je bij de kringloop blijkt uniek voorwerp. Goedenavond. SGP-wethouder Paula Schot moet volgende week in de gemeenteraadsvergadering van Schouwen-Duiveland tekst en uitleg geven over de perikelen rond haar verbouwing in de binnenstad van Zierikzee. Dat zeggen verschillende fracties in de Schouwse gemeenteraad. In december is een strafrechtelijk onderzoek begonnen naar het overtreden van de bouwregels door wethouder Paula Schot en haar man. Bij die verbouwing ging zoveel mis dat de gemeente eist dat er niet verder gebouwd mag worden. Om ervoor te zorgen dat dit ook niet gebeurt, zijn er dwangsommen opgelegd. Uit het pand is onder meer illegaal asbest gesloopt en verwijderd. De verbouwing heeft niet alleen schade aan het Rijksmonument veroorzaakt, maar ook de benedenbuurvrouw gedupeerd. Zij heeft een stoffenzaak en moest haar winkel maandenlang gedwongen sluiten. Tot nu toe is nog maar een fractie van de schade vergoed. Ja, aangeschoven is politiek verslaggever Nadia Berkelder. Nadia, de zaak blijkt toch ernstiger dan in de eerste instantie gedacht. Want inmiddels loopt er ook een strafrechtelijke procedure tegen Paula Schot en haar man. Ja, dat klopt. Dat komt omdat er willens en wetens bouwregels zijn overtreden. En daarvan is melding gemaakt bij het OM. En dat strafrechtelijk onderzoek loopt naast de dwangsommen en de bouwstoppen die de gemeente hen al heeft opgelegd. Nou, blijkt dus dat medebestuurders, ook raadsfracties, van deze hele zaak al vanaf december op de hoogte zijn. Maar ja, iedereen heeft zijn mond gehouden, hè? Ja, dat klopt. De fractievoorzitters zijn bijgepraat door Paula Schot. En daarbij is geheimhouding opgelegd. En dat is omdat het om een privé-kwestie zou gaan. Zei Paula Schot? Ja, en vindt het college blijkbaar ook, vanwege die geheimhouding. En dat is toch een beetje gek, omdat in de gedragscode van de gemeente zelf staat dat wethouders zich ook aan hun eigen wetgeving moeten houden. Nou ja, nou komt de zaak toch in de openbaarheid in die zin dat er volgende week donderdagavond in de gemeenteraadsvergadering van Schouwen-Duiveland toch over gesproken wordt. Want Paula Schot moet daar dus echt tekst en uitleg komen geven. Ja, raadsfracties vinden echt dat ze nu vragen moet beantwoorden die nog leven. En als dat gebeurt, dan kunnen ze besluiten of zij aan kan blijven als wethouder of niet. Nadia Berkelder, dank je wel. Alsjeblieft. De steun voor demonstrerende boeren is in Zeeland groter dan in de rest van het land, als ze de grensovergangen maar met rust laten. Dat blijkt uit onderzoek van Kieskompas en de regionale omroepen. Ongeveer de helft van de Zeeuwen vindt het prima als boeren de weg op gaan. Landelijk is dat ruim 10% minder. Voor klimaatactivisten is het juist andersom. Daarvoor hebben Zeeuwen minder sympathie dan in de rest van het land. In Vlissingen-Oost komt de grootste batterijopslag van Nederland. Het project krijgt de naam Mufasa, naar de leeuw uit de film The Lion King. De megabatterij moet in 2026 in gebruik worden genomen en de bouw kan dit jaar starten. En voor de technici onder ons, Mufasa heeft een vermogen van 364 megawatt en een opslagcapaciteit van een kleine 1500 megawattuur. Het krijgt een directe toegang tot het hoogspanningsnet van TenneT en komt vlakbij het Kalootstrand. Een man is vanochtend vroeg bij een steekincident gewond geraakt. En dat gebeurde in de Doubletstraat in Sint-Annaland. Volgens de politie is de verdachte, een vrouw, nog voortvluchtig. Het is nog onduidelijk wat er precies is gebeurd en waarom er is gestoken. De gewonde man belde zelf met de politie en zijn verwondingen zijn niet levensbedreigend. Er lijkt schot te komen in de bouw van de Zeelandtoren in Vlissingen. Jarenlang bleef het bij plannenmakerij, maar deze zomer start de verkoop van de appartementen in deze prestigieuze woontoren. Als 70% van de appartementen verkocht is, kan de bouw van de Zeelandtoren eind dit jaar beginnen. Hier op deze locatie moet de Zeelandtoren komen. Een uniek project van 100 meter hoog. De plannen bestaan al jaren, maar het is hier nog steeds een bouwterrein. Maar niet lang meer. Op het moment wordt bepaald hoeveel de appartementen in de Zeelandtoren gaan kosten. De echte verkoop begint over ongeveer een half jaar. Als 70% is verkocht, start de bouw van de toren. Als dat allemaal naar wens gaat en gaat zoals dat we denken dat het gaat, dan wordt het eind dit jaar of begin volgend jaar bouwen. Hoe realistisch is deze planning? We leggen het voor aan een makelaar in het topsegment, die is gevestigd in Rotterdam. Ik heb begrepen dat alle vergunningen die zijn rond. Ze zijn nu de puntjes op de i aan het zetten met de aannemer. Ja, als dit project op de markt komt, dan voorspel ik een voortvarende verkoop.
Uiteraard moet wel het prijsniveau marktconform zijn. Eigenlijk had de bouw van de Zeelandtoren al in 2019 moeten beginnen. Maar de grote schommelingen in de prijzen van bouwmaterialen en de gestegen lonen zorgden voor veel vertraging. Het schoot alle kanten op. Dus er was op dat moment ook geen aannemer die een bouwprijs kon garanderen voor de komende 3 jaar. Dat geeft ook onzekerheid voor kopers. Nou, die bouwprijs hebben we nodig om de verkoopprijs ook vast te kunnen stellen. En we kunnen natuurlijk niet tegen een koper zeggen van nou ja, het is nu bedrag X, maar misschien wordt het over een jaar te dubbele. Het duurt ook langer omdat de Zeelandtoren allesbehalve een standaardgebouw wordt. Dat kost tijd. We zijn uitgedaagd door de gemeente destijds om er echt een heel iconisch gebouw van te maken. Nou, ik denk dat we daar ook in geslaagd zijn. Maar dat betekent wel dat het ook qua constructie, maar ook architectuur en detaillering en alles wat daarbij komt, dat het een enorme uitdaging is. En dat wordt zeker gezien en gewaardeerd in de bouwwereld. Er is een hele nuchtere vastgoedontwikkelaar, VGD, in Zeeland. Dat is juist zo'n nuchtere Zeeuw, dat die heeft gezegd van wij gaan het spannendste gebouw van een soort internationale allure, het gebouw Tordeert als het ware, gaan we neerzetten op die unieke plek in dat Scheldekwartier. Kijk, je moet je voorstellen, je zit straks op 100 meter hoogte. Je ziet de skyline van Walcheren, van Beverland. Je ziet de zee, je ziet de boten voorbij varen. En je zit toch midden in de stad. Ja, wij denken dat sowieso nog wel afzet krijgt. De Zeelandtoren wordt gebouwd voor het topsegment van de markt. Maar wie zijn dat eigenlijk? We zullen zien kopers uit 1. Zeeland, 2. De Randstad, waaronder het specifiek Groot Rotterdam. En 3, het buitenland. En primair daar ook weer voor België en Duitsland. Maar als er een verdwaalde Chinees tussen zit, dan is die denk ik bij de ontwikkelaar van harte welkom. Er komt een officieel gerechtelijk onderzoek naar de aanrijding waar de Zeeuws-Vlaamse sterrenchef Nick Bril begin januari bij betrokken was. Bril reed bij zijn restaurant De Jane in Antwerpen een stagiair aan. Op verzoek van de familie van het slachtoffer komt er nu een gerechtelijk onderzoek en krijgt de advocaat van de familie ook meer inzicht in het dossier. Gisteren meldde Vlaamse media nog dat Bril de aanrijding eerst wilde verzwijgen. Hij deed een melding bij de hulpdiensten van een dronken man op straat. Later heeft hij de aanrijding toch bekend omdat er ook camerabeelden van waren. De advocaat van de familie laat weten dat het slachtoffer nog altijd in coma wordt gehouden in het ziekenhuis en er zeer slecht aan toe is. Marcel Frenzel, tot voor kort waarnemend burgemeester in Goes, schuift een deurtje op naar het stadskantoor in Middelburg. Hij wordt daar de vervanger van Harald Bergman, die uit Middelburg vertrekt om burgemeester te worden in Schiedam. En Frenzel was een aantal jaar geleden ook al waarnemend burgemeester in Noord-Beveland en ook in andere gemeenten, maar dan buiten Zeeland. En daarvoor was hij jarenlang burgemeester van Woensdrecht. Het klinkt als een ongelooflijk verhaal. Bij een kringloopwinkel ergens in Overijssel koop je een oude vuistbijl, die later prehistorisch blijkt te zijn, meer dan 50.000 jaar oud. Het overkwam Adrie Albrechtse uit Kolijnsplaat. Die past precies in de vuist. En die werd op deze manier gebruikt. Er werd ook mee gesneden, dat was scherp. Die is aan 2 kanten bewerkt. Adrie Albrechtse vond de vuistbijl onderin een doos in een kringloop in Steenwijk. En ik dacht gelijk, dat is iets bijzonders. Dus ik heb die eruit gehaald en ik ben naar de kassa gegaan en ik zeg, wat kost die? Nou, die zegt, geef me 2 euro. Zo gezegd, zo gedaan. Maar het zat de hobbyarcheoloog niet lekker dat hij de vuistbijl niet zelf opgegraven had. En dus heeft hij het verhaal een beetje naar zijn hand gezet. Ze waren toevallig daar een fietspad aan het aanleggen, dus er was een heleboel graafwerk. En dus ik had die bijl een klein beetje zo, dat die net zichtbaar was. Onder het zand gedaan, dus mijn vrouw die filmt dat. En goed, ik raap die er dus uit en we maken een filmpje. Ik zeg, kijk, dan gaan we nu eens kijken wat ze bij de steentijdvondsten ervan zeggen. De vondst bedacht hij er dus voor het gemak even bij, met alle gevolgen van dien. Ja, heel de archeologische wereld in Nederland, dat ging helemaal... Ze waren allemaal furieus, het was verschrikkelijk zo'n belangrijk ding dat was. Als de vuistbijl echt op die plek onder het fietspad gevonden was... Dan is dat de vondst van de eeuw. De vooraanstaande archeoloog Marcel Niekes wilde zelfs al een proefschrift over de vuistbijl schrijven. Ik zeg tegen mevrouw, ja, ik zeg, dit kan niet. Ik moet dus eigenlijk met de billen bloot. Dat dit dus gewoon in scène gezet is. Dus ja, dan heb ik Marcel Niekes een berichtje gestuurd van, ja, sorry, ik moet even wat bekennen. Ik heb hem in de kringloop gekocht.
voor 2 euro. Desondanks werd de vuistbijl grondig onderzocht. Hij bleek echt en meer dan 50.000 jaar oud. Heel bijzonder dus, maar één vraag blijft onbeantwoord. Waar komt hij nu vandaan? Komt hij werkelijk uit Steenwijk of komt hij, nou ja, misschien een paar 100 kilometer verder? En daarom is Albrechtsen nu op zoek naar degene die de vuistbijl naar de kringloop in Steenwijk heeft gebracht. Want als natuurlijk die vindplaats bekend is, dan kan je pas zien hoe belangrijk of die is, of hoe zeldzaam of die is. Was het vanochtend nog droog en was het toen zo'n 12 graden. Inmiddels waait storm Louis over Zeeland en zijn er flinke buien met enkele zeer zware windstoten. Het KNMI heeft vanaf 7 uur vanavond code oranje afgegeven. Met windstoten tot 120 km per uur. Ook morgen nog een krachtige wind, maar het blijft wel droog. En de dagen daarna die worden dan wel weer wisselvalliger. En op onze app en op onze site Meer Nieuws uit Zeeland. Lees daar het verhaal over een 43-jarige vrouw uit Middelburg die verschillende keren uit eten ging in Goes en Vlissingen, maar dan zonder te betalen. En ze zit inmiddels vast. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond, maar pas dus een beetje op met die wind. En ik zou zeggen, tot morgen.